Zo beste mensen, welkom terug hier in Hulst. De donderdagmarkt natuurlijk ook wel hier in Hulst, samen met de maandag. Er is ook wel veel volk. Wel nu rond een latere uur. Ja, het was ook even een andere verbindingsroute. Natuurlijk door de dubbele poort of daar de grootste poort. Strok te starten vanaf vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk wel wat beweging. Ja, hier ook even de locatie van de Poorter, ook een hersteldienst. Daar ben ik ook bijzonder van tevreden van die fietsenwinkel hier. Ja, en ook gemakkelijk bereikbaar. Het is centraal gelegen bij de binnenstad. Ja, het begint redelijk druk te worden in Hulst. Maar ook wel vaak rond het middaguur.